Hoi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne, de oorlog al daar. En ik wil het met name gaan hebben over het front. Ik heb het niet zelf verzonnen, ik heb het van een Deense blogger die daarover begon. En ik vond het eigenlijk wel een heel goed onderwerp om ook eens te bespreken. We gaan even naar de Deep State Map. We zien hier de Deep State Map. En in feite waar we het nu over hebben is dat het front was dit hele deel. En dat is heel veel. Maar dan nog is het voor Rusland, het grote Rusland, is het eigenlijk vrij beperkt. Hier liggen bijna geen soldaten, omdat ze niet verwachten dat Oekraïne hier doorheen gaat. Dus het is eigenlijk dit stukje van het front en dit. En Rusland kan dus alles concentreren op dat stukje front. Terwijl Oekraïne zich veel meer moet zorgen maken over ook de noordelijke grens. Want daar ligt ook Rusland. En Rusland bepaalt of ze daar aanvallen of niet. Nou, dat deden ze tot voor kort, 1,5 maand geleden, deden ze dat niet. Dus Rusland kon hier alles concentreren, terwijl Oekraïne hier toch nog gewoon soldaten nodig had. Want ja, je weet maar niet zeker. Tot dus 1,5 maand geleden bij Kharkiv de Russen daadwerkelijk een aanval openden. Ja, dat betekende dus voor Oekraïne van maar goed dat we daar ook soldaten hebben liggen. Maar nu is het dan het feit, het betekent ook voor Rusland dat het front ineens dit stuk langer is geworden. Sterker nog, ze hebben ook bij Sumy, en dat ligt dan nog verder noordelijk, hebben ze nu ook al soldaten liggen. Dus het front voor de Russen is misschien wel bijna verdubbeld. En dat is niet slim van ze, want daar waar ook Oekraïne een tekort aan soldaten heeft, heeft Rusland dat ook. Maar Rusland kon zich beperken tot dit deel van het front. Nu niet meer. Nu moet Rusland hier ook soldaten hebben liggen, want Oekraïne valt daar ook aan. Want die weten nu, die oorlog kan hier ook gebeuren. En afgelopen 2 nachten moet ik eerlijk zeggen, zijn er tenminste hier bij Belgorod 200 HIMARS-raketten gestuurd door Oekraïne. Dus de oorlog is ook Rusland ingekomen. Weliswaar richt Oekraïne zich echt op het leger in plaats van op de bevolking zoals Rusland dat doet. Maar dan nog, het is wel naar Rusland gekomen, dat kon eerst niet. Betekent dus in feite dat Rusland zichzelf fundamenteel verzwakt heeft door het front bijna te verdubbelen. Dat hadden ze niet moeten doen. Voor Oekraïne maakt het niet uit, want ze hadden die soldaten daar toch liggen. Maar voor Rusland maakt het wel degelijk uit. Ze hebben zichzelf verzwakt. En ja, dat is dan een opmerkelijke zaak. Dat is het, terwijl hier bij Kharkiv, dit front is nu al 2 weken niet veranderd. Sterker nog, je zou kunnen stellen dat Oekraïne hun positie hier gewoon verbeterd heeft de afgelopen 1,5 week. Zeker nu dus hier in het achterland in Rusland zelf er 200 HIMARS-raketten zijn neergekomen. En reken maar op dat die goed gericht waren. Dus in die zin heeft Rusland een zwaar weekend achter de rug. En dat gaat dus ook zijn gevolgen hebben voor de soldaten die hier liggen. Wil Rusland waarmaken wat ze waar wilden maken, dat heeft Poetin gezegd, dat is namelijk een bufferzone helemaal langs de grens. Dan zal er nog veel meer aan soldaten moeten komen, want die 2 kleine stukjes die ze hebben veroverd, we praten hier over 1 kilometer of 8, dat gaat hem niet worden. Dat is niet wat Poetin had beloofd. Dus Rusland zal veel meer manschappen hierheen moeten brengen en moeten rekening mee houden dat ze hun opbouw niet meer straffeloos in Rusland kunnen doen, want dat was hier wel makkelijk. Dus ze konden alles opbouwen in Rusland tot aan de grens, want Oekraïne kon er eigenlijk bijna niks tegen doen, want alle buitenlandse spullen die ze hadden gekregen, wapens en munitie, mochten ze niet in Rusland zelf gebruiken. Dus ze konden alleen maar met drones iets doen. Nou, dat is natuurlijk heel beperkt. Die situatie is over. Ze kunnen nu dus ook hier gaan vechten. En dat houdt dus voor Rusland in dat de droomtijd voorbij is. De makkelijke tijd van lekker opbouwen tot aan de grens. En daarom moest Oekraïne ook verder van de grens afzitten. Want Rusland kon gewoon hier straffeloos opereren. En Oekraïne mocht niet terugschieten. Zolang die Russen op Russisch gebied waren, mocht Oekraïne niet terugschieten. Nu is dat verhaal veranderd. Nu kunnen ze wel terugschieten. Ja, dat is even vervelend voor Rusland. Wat gaan ze nu doen? Gaan ze nu Poetin zijn woorden, we gaan een bufferzone creëren, gaan ze die proberen waar te maken? Nou, dan zullen ze echt heel veel soldaten van de andere delen van het front daar naartoe moeten halen om dat voor elkaar te krijgen. Of zeggen ze, we nemen ons verlies en we gaan hier dan toch maar weer weg. Ja, dan staat Poetin er gekleurd op, want die heeft een bufferzone beloofd.
ja, dat ligt nu even heel pijnlijk in Rusland. Want wie gaat hier nu bepalen, dit houdt zo op? Ja, dat zou Poetin kunnen doen, maar die gaat het zeker niet doen, want die heeft iets beloofd. Dus dat moet een andere doen. En ja, dat wordt een hele interessante zaak. In een dictatuur is dat heel interessant. Dat kan een hoog raam gaan betekenen voor iemand, waar die dan uitvalt. En dan daarna wordt gezegd, dat was de verrader die ons hier dat heeft gedaan. Maar er moet een schuldige gevonden worden. En Poetin gaat dat niet zijn, dus er zal lager in de hiërarchie een schuldige komen als dit niet daadwerkelijk een bufferzone wordt. Toch interessant om dat eens eventjes aan te zien. Mijn verwachting is dat de aankomende dagen, misschien wel weken, maar de aankomende dagen, die Russen het hier echt heel veel zwaarder gaan krijgen. Waarbij mogelijk ook Oekraïne echt stukken terug gaat proberen te heroveren. Dus in die zin zal het voor de Russen echt wel een pijnlijke situatie kunnen gaan worden. En ik ben benieuwd welke bevelhebber zijn kop gaat verliezen. Sorry Tom, sorry dat ik je onderbreek. Eventjes tussendoor, Peter Meijburg hier. Ik heb een belangrijke mededeling voor jouw kijkers die beleggen in aandelen, opties, turbosprinters, noem maar op. Mensen, als jullie niet langer in de valkuilen willen trappen die de grote jongens voor ons opzetten elke dag, check dan mijn online training Technische Analyse. 17 heel toegankelijke video's met praktische tips waar je meteen mee aan de slag kan. Dus wil je meer rendement uit de beurs halen? Klik op de link onder deze video. Dag! Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje als je ingelogd bent bij YouTube. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. En ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!